So, tjej kan je sjama, ha? Maar de hostes SC-1000 van Tarna Kokker. Tjej, bommen. Zo, Tjej, tjej nu själv. gaan ik het de kern met zich kassa. Går och lika las ga själv. Hij is me anders zo wat toe lachen lekker las. Sån är sprega trai. Get nach Kurishian chagat der Hitler, Hok tjedish nu hushakan. Ik kast dus een. Ten is me ha. Behor, wen je goed je. Wow. Look kien dat ik komen zeg hij zo. Tjera ha min leuri kan leven. Tien jaar Commando Comics. Hey. Wat er Joe Rounds gegags festrakal na toy heen. Gaan je zin kraken wil komen zeg hij tjelijke de pommen. Oh, nee. Wen. Had Joe Hoss nog hakam sagas diplomas na meer en was homo rustic. Ten is me ha. Rui, had Joe root de chickadee. En dan neer het te horen krijgt wat te waar.